Hey, hello to my ex-boss. Ja, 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 leven gaat op en neer. Van mooie momenten naar oud zeer, keer op keer. Ja, het leven brengt je van diepe dalen naar hoogste bergen waarvan je denkt, heb ik dat wel gedaan? Maar geloof me, deze dag is nu opgestaan om nooit meer weg te gaan. Zoals een vreemdeling in de nacht die komt en je plots verkracht. En dat had je dan nooit gedacht, maar man, zeg je niet. Het is wat je wou, want je ging toch gangbangen of niet? What the fuck, je bent fucking ziek zoals je ziet. Het is wat je zelf wou, maar vertel dat nou maar tegen Ali B. In de rechtszak en die vrouw met twee vingers aan de kont van als je me nou. Konijntje, konijntje met een dikke lul in het gezicht patsen, net zoals Fresco in de Volkswagen. Ja, New Kids en zo ging dat toen, maar oké. We bedoelen niet letterlijk Ali B, konijntje in de snee. Maar oké, rechtbank die doet er maar mee, Ali B. Van Ali B had tricks naar, ja, niks. Onder de 18 is niks. Ja, dat is Ali B's fix, toch? Oh nee, je bent nog net geen pedo, je hebt alleen maar vier vrouwen aan garant. Dus maak jezelf niet vakant. Je zegt zelf al, je bent gelovig, heb je dan spijt? Chop je vingers eraf, jacuzza. Weet je al, iedereen heb gedouwd bij haar. Snij je vingers af voor haar en lever je eer in. En ook doe het in de rechtbank met tegenzin. Snij je tong af en gooi hem in het gezicht van de rechter. En zeg het is nou genoeg, stel me niet op de proef. Ik ben boef, en loef, zoef, zoef. Hij is gek, geef hem TBS, oké, maar dat was dikke pech. En zo ging Ali B weg. Als lil kleine en een gebroken vaas tussen de deur, geen gezeur. Lange Frans komt eraan met baas B als mineur. Ja, je weet toch zelf, geen gezeur. Ja, daar gaan we weer, Timmy van Lee. Hij weet niet wat hij zegt, maar toch. Het lijkt wel geluid uit de kippensnee. Poepie Ayan Indonesisch, weet je wat van kippensnee. Kippenkut, gut, gut. Met saté erbij ermee. Poepie Ayan. Goddamn, here we go. Hij weet niet wat hij doet. Maar als hij doet, dan doet hij toch in ieder geval wel goed. Het is niet te zout en niet te zoet. Het is vol met goede moed. Want goede moed is wat elkaar, ja, goed doet, want goede moed is zo bevlekkelijk als bloed. Bloed, bloed is zo bevlekkelijk, het zit op je gezicht. Vuile kankernicht, kat, dat hier, jongen, tandjes schrapen, kut! You'll excuse us, won't you? Certainly, certainly. Marco Mangananzo was hurt. Mangananzo. Trombino Bambazzo. Two bullets in the head Thursday. Guido says hi. He hasn't had a chance to talk to you. And from Jersey City, your good friend, Bubani Mbazzo. What's his name? His car. He started his car with your album on, and now he's a highway. Frank, I love you. Listen, can I tell a story about sure. What this man did to me once? You may have known or heard about this. It was a true story. This is a long time ago, long before Don got married. I was eating dinner in a restaurant in New York, and I was sitting with some friends, and he came over to the table, and he said, Frank, do me a favor, will you? He said, I'm sitting with a very pretty girl, and
I'm trying to make out, you know. And he said, I told her I know you, and she really doesn't believe me. Would you stop by the table? I said, all right. I was just about finished. I was down to the espresso. And finally, he went back, and I walked by the table. And I said, how are you, Don? Nice to see you. He said, can't you see I'm eating, Frank? What are you doing? Feeling. For 30 years, I was his bodyguard.